begon wordt met bewolking, maar de zinnen nam het helemaal oer en de schijnen vol op mijn blauwe lucht en een temperatuur die oprond naar zo'n 17 graden. Het hebben te danken aan een hege drukgebied, maar het centrum boven Scandinavië en zodat het nou staat, bloot het dus waar ik takken weken nog beïnvloed zijn. Het was voor en vannacht. Joen en vannacht dus helder waar, geen bewolking en een temperatuur die saar gewoon onder het zakje kan naar 5 of 6 graden boven Loon tot zo'n 8 graden boven het waardgebied. Daarbij hebben we een zwakke tot matige wind krijgt waterfjouwer en die komt uit het eersten. Ik moon de zinnen er weer volop bij, geen bewolking, ik heb overal de zinnen insteken. En de temperaturen, ja, die gaan een stampje waarom. Het wordt zo'n 15 of 16 graden en daarbij hebben we een matige, want vrij krachtige wind, krijgt 3 tot 5 en die komt uit het eersten om het wat eersten. En rond dat hege drukgebied houden we ook takken weken diezelfde eerst wat eerstelijke wind. Men je ook volop de zinnen erbij. Temperaturen van zo'n 14 graden. Ja, daarna komt er wel, staat er gewoon weer eens wat bewolking voor. Maar de zinnen komt er ook geregeld bij en het bloot droeg. De temperaturen dan, die gaan wat naar onderen. Ja, want die noordeestelijke wind die viert wat kouder lucht aan. Die is die invasie. Een temperatuur maximaal 12 graden. Of tredje, heel goed. En als het in de nacht flink opklaart, kan het onder het zakje naar zo'n 3 graden. Of wordt het een 4 of 6 als er wat meer bewolking is. En als het 3 graden wordt, is er ook kans op frost onder groen. Nog een hoffelijk weekend verder.